Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zylecare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Hallo lieve burgers en lieve landgenoten en lieve kopé grondtapu wispeu de mi gadobaya me baro wa sakafasi wa odi anga soso lobi. Je ziet ook, deze me kapon planga want hij is slecht ook. Ik zal het in het Nederlands zeggen, ik heb een bril op baya, want mijn ogen zijn een beetje slecht. En ik ga heel uitgebreid met u praten en heel veel moeten lezen hier, dus ik heb een bril op baya. En als er nou wat ik mijn kapon planga. Is dat het? Oké. Maar we gaan serieus bezig zijn. Oké. Ik heb u bij verschillende interviews uitgelegd over het nieuw kiesstelsel en het nieuw regeerstelsel dat wij van Vrij Suriname hebben ontworpen. Het kiesstelsel hebben wij niet ontworpen. Het kiesstelsel is ontworpen door een technocraat die het aan ons heeft gegeven. Maar het regeerstelsel hebben wij van Vrij Suriname zelf ontworpen. Dus ga ik u helemaal uitgebreid uitleggen hoe dit regeerstelsel in zijn werk gaat. Zodat u kunt begrijpen dat sinds mijn geboorte in 1959 wij tot op heden achter zijn gehouden. Terwijl wij als aardsparadijs met zoveel hulpbronnen in feite rijker dan Dubai hadden kunnen zijn. Maar politici, dat stelsel dat wij hebben, het politiek stelsel, heeft ons systematisch de afgrond ingedreven. Oké. En dan kunnen we daar lang over huilen en lang over klagen, maar het is al eenmaal zo. Maar u als Surinamer, wispef grond tapu jude. Want wanneer ik praat over Surinamers, dan heb ik het over kinderen van Mama Sranang. Onthoud u dat goed. Ik heb het over kinderen van Mama Sranang. Dat wil zeggen, al waar van deze aardbol u woont. Als u hier geboren bent, bent u een kind van Mama Sranang. En ik zal u vertellen, als u in het buitenland woont, ik heb zelf ook jaren in het buitenland gewoond, weet u eigenlijk wat heimwee is? Wanneer u heimwee krijgt in het buitenland, wordt u helemaal gek. Het enige wat dan nog in uw hoofd is, ik wil een ticket kopen, want ik wil naar Suriname gaan. Dat is heimwee. Heimwee is dat je helemaal gek wordt. Maar weet u wat heimwee is? Heimwee is niets anders dan Mama Sranang haar kind wil zien. Dus hunkert ze naar haar kind. En daardoor word je helemaal gek in het buitenland. Want je wil naar mama komen, want mama wil je zien. Mama wil je omhelzen. Mama wil je koesteren. Veel Surinamers die in het buitenland wonen, die, wanneer ze op Sanderij landen, of nu Johan Adolf Pengel luchthaven landen, zijn ze zo enthousiast dat ze uit het vliegtuig stappen, rennen naar die hal, maar nooit bij stilstaan
wat ze voelen wanneer ze die trap afstappen van die plane en hun voet op de aardbodem zetten. Ik verzoek alle Surinamers die in het buitenland wonen. Teka senang, ik ga het in Surinaams zeggen. Teka senang, te potifutu atap grontapu, atapafutu mama sranang. De tegen me, im archibum, im vierboom, im let op letten. De let op, van je vier te potifutagro. Dus je, dat je herishi etril. Je ril van kop tot teen, je tril. Is dat zo dat? Mama breedti ep chindoro. Dat ning. Dat na afiri, zei je kiesie, te potifutagro. Maar in een enthousiasme, in een let op, maar in let op, te kon lezen, de potifutagro, de opichi mi zei afiri. Dus je tak je herishi agro. Alas aan het trillen is chin. Mama brita shep chin. Ep chindoro. Maar ik ga ervoor zoeken door bij 5 me. Ja, meneer Fraser. Aboy no mooi. Aboy, aantrekkelijk. Betekent casual etekia. Wat samo behandelt idee. En of mix poto. Samo behandelt idee. Nou, gevaarlijk, belangrijk, sorry. En dat gaf u ook aan bij de vorige interview, hè? Bij het vorige interview heb ik dat ook aangegeven. Dat wat ik nu behandel, het nieuwe kiesstelsel en het nieuwe regeerstelsel, zeer belangrijke onderdelen zijn van het bestaan in Suriname. En het gaat meer duidelijkheid geven. Zuiver. Vandaar dat u ziet dat ik zo casual gekleed ben, want dit is heel belangrijk. Maar voordat we beginnen, meneer Fraser, waarom gaat meneer Fraser niet voor de next president? Ik wil graag boeien, maar niet op basis van dit huidige regeerstelsel. Want ik wil niet betrokken raken in corruptie, stelen, de boel oplichten, mijn landgenoten de grond indrijven. Wil ik niet. Ik ben een rustig mens, ik ben een eerlijk mens, ik doe geen vlieg kwaad. Ik geloof in oprechtheid en eerlijkheid. Vandaar dat ik nooit zal mengen in dit systeem. Nooit. Nooit. Je zal me nooit zien, ik benader ook niemand, terwijl ik veel mensen ken in verschillende partijen. Maar je zal me nooit zien dat ik mensen benader in verschillende partijen om wat dan ook te proberen te bereiken. Nee, nooit niet. Ik ben een eerlijk mens, ik geloof in eerlijkheid, ik geloof in oprechtheid en ik geloof in medemenselijkheid. En dat ontbreekt bij al onze politici in Suriname. Het is allemaal eigen belang en eigen welvaart en de rest mag stikken. Weet je, en ze beloven je geweldige bergen hoor, en gouden heuvels en gouden, weet je. Maar nee, ze stelen alles plat. En min devator dat hij. Ik wil graag, ik zou graag, misschien, if niet daar liberté, president worden op basis van dit nieuw regeerstelsel. Dan zeg ik van ai, karmi, daarmee komt. Maar niet op dat huidige regeerstelsel waarbij we de boel belazeren en iedereen bestelen. Min dit desanati. Dan mag je het hebben. Echt waar. Ik ben geen rijk mens. Ik hoef niet rijk te zijn. Want ik leef een heerlijk, gelukkig leven. Met de kleine hoeft niks meer. Toch? Dus no karmis desandati. Want als ik hoor wat nu een president gaat verdienen, een vicepresident gaat verdienen, parlementariërs gaan verdienen, dan wil ik in tranen uitbarsten. Want ik ben een gewoon mens en ik loop tussen gewone mensen en ik zie dagelijks wat er met gewone burgers in Suriname gebeurt, mijn God. En dan doe je dat en dan ga je aan het volk zeggen, je bent dienstbaar. Wel, hoe dienstbaar ben je dan? En hoe oprecht ben je? En hoe integer ben je dan? Je bent een schurke oplichter, een rover. Zeg dat gewoon. Dan ben je eerlijk.
Dan pas geloof ik je, want dan ben je eerlijk. Zeg het gewoon, je bent een schurk, oplichter, rover. Want dat doe je. Kijk naar de balans. Kijk wat het gemiddelde Surinamer verdient. En kijk wat jij dan jezelf eigent. Er zijn er zoveel weeshuizen. En zoveel kinderen die geen brood krijgen om naar school te gaan. Maar je verrijkt jezelf ten koste van al die arme mensen. En dan noem je jezelf oprecht, integer, eerlijk. Wel, mijn mag tak door tak hier, maar breek me de bek niet open. Maar laat toch die ellendelingen laten voor wat ze zijn. Laat mij voor eens en voor altijd het volk wijzen op het werkelijk alternatief dat er bestaat. Dat wij sinds 2008 hebben ontworpen. We hebben meegedaan aan de verkiezingen in 2010 en in 2015. Maar geen sterveling heeft naar ons willen luisteren. Want de politiek maakt een louding om ze zo ver mogelijk te houden van deze eerlijkheid. Ik ga het voor de derde keer, want dit is de derde keer toch? 2010, 2015, nu 2025. Voor de derde keer ga ik het aan u presenteren. En de man, op een stelling toch, 3 maal is scheepsrecht. Dus die na laatste lezing zal ik presenteren in juni. En voor wat we op een jessie verstaan alles aan vie, waar je op je vie pura zie. If you want of Archie, dit is de derde en de laatste keer. Voor de rest, me libe Giju. De man bij mij kwam poko, we liba lasanji gado, we la mo libe gado. Where, if you know one Archie me, they tanso. Tampina, taina kuma a praso sofi dego grote na pena kuma koisa bakajari, tanso. Tambribi, tak politiek o jepiu. Tambribiera, maar we gaan wat behandelen. Kolibi a politiek rommel, lekvaade, dus masref sashi, tak na soso rommel. Laten we nou de echte dingen gaan behandelen. Kijk, het nieuw kiesstelsel, of het nieuwe regeerstelsel dat wij hebben ontworpen. En met deftig bij misdanga tichi en leg uit. Kijk, het nieuw regeerstelsel dat we hebben ontworpen garandeert de trias politica. Je hebt de uitvoerende macht hier, de wetgevende macht en de rechterlijke macht. Er ontbreekt hier nog een vakje. Maar door het drukken is dat vakje komen weg te vallen. En dat is het hoger gerechtshof. Dat moet hier nog zijn. Waarom die daarin moet zijn, is omdat elke rechtspraak gecontroleerd dient te worden. Maar het is jammer, het is weggevallen bij het drukken. Heel jammer, maar hier hoort er dus nog een hoger gerechtshof te zijn. Ja, oké. Dan hebben we het college van staatsfinanciën. Dat wil zeggen, wij hebben geen ministerie van Financiën meer nodig. Wij hebben hier een college van staatsfinanciën. Die zorgt ervoor dat alle inkomsten van dit land hier worden geregistreerd en worden gefaciliteerd naar de centrale bank. Alle uitgaven die de uitvoerende macht, de regering, wenst te doen, moeten aanvraag indienen eerst bij de staatsfinanciën. Uit hun eigen hebben ze geen rekeningen, niets dat zij kunnen uitgeven. Zij zijn verplicht bij de staatsfinanciën eerst hun aanvraag in te dienen. Het zij voor infrastructurele werken, het zij voor andere werkzaamheden, het zij voor bruggenbouw, het zij, noem maar op. De regering krijgt geen mogelijkheid meer
om te beschikken over staatsfinanciën. Wat zien we gebeuren? Het is begonnen bij hoe heet die andere vogel die nou dood is? Bouterse. Bouterse ineens bevindt, hij moet geheime rekening hebben. Vraag hem waarom, waar dat geld vandaan komt dat op die rekening gestort wordt. Geen sterveling kan daar antwoord op geven. Wat heeft Chan gedaan? Chan heeft hem gedupliceerd. Chan heeft gewoon ervoor gezorgd dat hij precies heeft nagedaan wat Bouters heeft gedaan. Chan heeft ook geheime rekening geopend. En ik ben ook benieuwd om te luisteren, want die arme vrouw Simons is pas een week in het zadel. Dus we zullen nog niks vragen aan die arme vrouw. Maar ik ben wel benieuwd als zij die geheime rekeningen gaat onderzoeken. Van haar overleden baas en van Chan, haar opposant. Dat ben ik benieuwd als zij dat gaat onderzoeken. En ik wil wedden dat er zand overgegooid wordt, zoals gebruikelijk in Suriname. We hebben veel zandbanken hier toch. Isabi, dus er wordt veel zand gegooid. Maar ja, hoe lijst zand die. Dus een ander probleem is, die regering die we nu hebben, zit al een week aan. Het enige wat ik ze heb zien doen, is meet and greet the people. Met veel beloften, met allerlei geweldige droomeilanden. Maar ik heb ze niet horen zeggen dat zij die vorige regering voor de rechter gaan dagen om te verantwoorden wat zij allemaal hebben uitgegeven. Dit stelsel, dit nieuwe regeerstelsel, sluit dat uit. 1. De regering heeft geen middelen om uit te geven. Alle middelen dienen ze aan te vragen. Dat is 1. 2. Die regering is rechtstreeks gebonden aan de nationale wetgeving. Wat ziet u in dit nieuwe regeerstelsel? U zal merken dat de DNA dat we nu kennen, de Nationale Assemblée, dat als hoogste orgaan in dit bestaansstelsel dient, opgesplitst is in het nieuwe stelsel. Want wat zijn de taken van de DNA? De DNA heeft slechts 2 taken. 1. Wetgeving en 2. Controle. Maar hoe kan een DNA die bemenst wordt door leden van diezelfde politieke partij die in de regering zitten, dan controle uitoefenen? Dan heb je toch geen splitsing der machten. Dan bestaat het gewoon niet dat je een splitsing der machten hebt. Volgens dit nieuwe stelsel is dat uitgesloten. De regering dient verantwoording af te leggen hier. College van het nieuwe wetgeving. Alle wetten die de regering wenst in te voeren, dienen zij eerst te sturen naar dit college. En dit college gaat het beoordelen als het werkelijk nodig is, als het werkelijk werkbaar is, dan keuren zij die wetten goed. Niet dat Tom en Jerry spelletje meer in dat DNA-gebouw om alles door een andere strot te drukken, omdat je in de meerderheid bent in de coalitie, dan druk je het maar door die andere strot heen. Nou, dat Tom en Jerry, dan is doodplein. Kijk goed naar een Tom en Jerry film, dan zie je de kern zien van die DNA die we nu hebben. Oké. Deze regering is hier verantwoordelijk aan schuldig. Oké. De college van wetgeving, we hebben nieuwe instituten. In dit nieuwe regeerstelsel hebben wij nieuwe instituten. U ziet hier het Wetenschappelijk Technologisch Instituut. Dat wil zeggen, willen wij Suriname opbouwen, zullen wij op een wetenschappelijke basis en vooral technologische basis dit land moeten opbouwen. Oké.
Wat betekent dat? Dat betekent dat wij uitgebreid alle producten die wij leveren, het zij landbouw, het zij veeteelt, het zij visserij, het zij olie, het zij goud, het zij noem maar op, eerst bestudeerd dienen te worden hier. Want in dit instituut wordt de haalbaarheid en de winst van de Republiek Suriname bekeken. We hebben nu contracten met IAM Gold, met Newmont, met hoe heet die andere fokkers daar die op zee nou bezig zijn, olie. Total. Maar er is geen controle-instituut die garandeert dat alle inkomsten ook gedekt zijn hier en verantwoord zijn. Zodat wij precies weten wat wij hier aan wetenschappelijk en technologisch profijt van hebben. En hieraan ziet u dus duidelijk een scheikundig medisch lab. Dat betekent, dit lab gaat onderzoeken als die total energy wel voldoet aan de veiligheidsvoorschriften, aan het scheikundig gedeelte van die olie. Want wij moeten niet meer allerlei shit verkocht worden. Ze gaan niet alleen ruwe olie hier weghalen en ons betalen voor ruwe olie en verder de raffinaderij in een ander land doen en daar andere stoffen uithalen waar ze ons niet voor betalen. Die shit hebben we meegemaakt met dat bauxiet gedoe. Suralco heeft 100 jaar bauxiet gedolven in Suriname. Waar hebben ze ons voor betaald? Ze hebben ons slechts voor betaald voor ruwe bauxiet die ze hebben gemeend. En verder hebben ze het verwerkt in het buitenland. Wat betekent dat? Wanneer je bauxiet delft, kom je koper tegen, tin tegen, andere mineralen kom je tegen. Maar je betaalt maar alleen voor ruwe bauxiet. En die andere metalen heb je winst in het buitenland wanneer je het raffineert. Wie is gek? Jij raffineert niets in het buitenland. Je gaat het vlak hier doen. Ook ons goud. Ga je vlak hier verwerken en dan als eindproduct leveren niet aan het buitenland, maar aan onze centrale bank. Alle handel wordt via de centrale bank gevoerd. Geen privévliegtuigjes die s'avonds hier landen om goud weg te brengen naar Canada. Die shit moet voor eens en voor altijd afgelopen zijn. Meneer, elke korrel goud die je uit de Surinaamse bodem haalt, behoor je in te leveren bij de centrale bank. Via de centrale bank worden de handelstransacties gepleegd. En dan heb je ook niet meer dat gedoe van die B-aandelen. Waar een onderzoek naar loopt. Een beste man in Amerika is momenteel bezig met dat onderzoek om te bewijzen hoeveel presidenten van ons in Suriname zich hebben verrijkt. En hoeveel van die ellendelingen, want ik noem ze allemaal ellendelingen hoor, van die ellendelingen rekeningen hebben daar in Zwitserland. Daar gaan we zien hoe wij systematisch door onze eigen mensen beroofd worden. Op basis van het huidige regeerstelsel. Oké. Wanneer we zien dit regeerstelsel, dan zien wij dat er een totale controle plaatsvindt, constant, op alle drie poten. Alle drie poten, de uitvoerende macht, de wetgevende macht, de rechterlijke macht, constant wordt er controle uitgevoerd. Dat wil zeggen, fraude, vervoering, corruptie wordt hiermee bestreden. Je kan het nooit, corruptie ga je nooit kunnen uitroeien op aarde, waar dan ook op aarde. Maar je kan het wel reduceren
tot een aanvaardbaar niveau. Dit nieuwe kiesstelsel is gebaseerd op ordening. Niets anders, ordening, ordening, ordening. Niet alleen wanneer wij praten in Suriname over ordening, denken we alleen aan de regering. Toch? Maar ordening in dit systeem betekent ordening tot zelfs het individu dat geordend dient te worden. Want wij zijn nog steeds bezig ons eigen land te vernietigen. We hebben nog steeds het bewustzijn niet dat wij leven in het aardsparadijs. Suriname is gewoon een aardsparadijs. Maar dat besef moet ons middels ordening worden bijgebracht. Maar wanneer je het hebt over ordening, heb je het ook over voorspoed. Mensen moeten gelijkwaardig dezelfde mogelijkheden hebben om te kunnen groeien als mens. Elk mens heeft een instinct om te surviven, om te groeien. Niemand wil zijn nageslacht zien pinaren als hem. Iedereen wil dat zijn nageslacht een betere toekomst heeft. Oké. Het belangrijkste instituut van dit nieuwe systeem is, u ziet het al hier, de controlerende macht is het volk van Suriname. Oké. Hoe doen we dat? Wij doen dat via een functioneringsinstituut. Het volk van Suriname heeft hier haar zetel. Functioneringsinstituut. Dat wil zeggen, de regering is continu verantwoording verschuldigd aan het functioneringsinstituut. Het volk. Zodat het volk dagelijks, wekelijks, maandelijks, jaarlijks inzage heeft en inspraak heeft in wat de regering doet. Wat hebben we nu volgens dit huidige regeerstelsel? Is dat om de 5 jaar, als je die 5 jaar neemt, is 1825 dagen, heeft het volk slechts 1 dag waarin hij de hoofdrolspeler is van die film Staring. En 1824 dagen mag hij in een hangmat gaan liggen. Want heeft hij totaal geen inzage meer, totaal geen inspraak meer. Maar we noemen het wel democratie. Hoe gek kunnen we zijn? Dit is pure democratie. Dit is een absolute democratie. Jammer dat het hier is weggevallen, want ook de rechterlijke macht moet gecontroleerd worden. Constitutioneel Hof, de rechtspraak, de tuchtcolleges, verdedigingsmacht, functioneringsinstituut is het belangrijkste voor het volk. Want het volk, in dat functioneringsinstituut, heeft het volk een klachtenbureau. Je hoeft niet meer op straat rond te lopen met spandoeken en een hoop ellende en skoot en soet en tapu aan een soort nonsens dat die. Nee, je hebt hier het recht om jouw misnoegen, jouw klachten, jouw inzichten in te dienen. Het wordt opgenomen in het functioneringsinstituut, waar die regering rechtstreeks verantwoording aan verschuldigd is. Het functioneringsinstituut kan constant de regering op de vingers tikken. Wat zij fout doen, opzettelijk of niet opzettelijk of onbewust. Maar het functioneringsinstituut kan hun corrigeren. Constant tijdens de gehele regeerperiode. Oké. Wat hebben we nodig in Suriname? Wanneer wij praten in Suriname over diversificering van de economie, denkt men direct aan landbouw, veeteelt, een paar bloemenplanten. Maar dat is het niet. Structureel moet jij diversificering doorvoeren. Dat wil zeggen dat je het fundamenteel moet aanpakken. Wanneer ik het heb bijvoorbeeld in het buitenland, vooral in Europa, is er een hele hype dat mensen graag
natuurmedicijnen willen hebben. Oké, wij zijn gezegend in dit paradijs in Suriname, dat elk grassprietje dat in Suriname is, medicinale krachten heeft. Wat moeten we doen? We behoren een lab op te zetten, een laboratorium, nationaal laboratorium met verschillende disciplines. Eén voor landbouw, één voor wetenschappelijk medisch instituut, één voor visserij. Zo kunnen we doorgaan. En dan zie je dat dit technisch lab van cruciaal belang wordt. En dit lab moet heel uitgebreid zijn met verschillende disciplines. Wat hebben we nodig dan? We hebben nodig in Suriname de aanpassing van dit universiteiten. We hebben geen landbouwhogeschool hier. We hebben verder alleen theoretische opleidingen. Nee, wat wij nodig hebben zijn universiteiten die de maatschappij versterken. De maatschappij consolideren. Dat hebben wij nodig. We hebben bijvoorbeeld nodig een universiteit die landbouw op een technologische manier op een hoger niveau teelt. 1. We hebben bijvoorbeeld, neem gemiddeld, hebben we een probleem in Suriname, bijvoorbeeld met kippenteelt. We zijn constant bezig, opzettelijk, politiek doet deze dingen opzettelijk, daarom noem ik ze ellendelingen. Want politici zijn niks anders dan belangenbehartigers. Welke belangenbehartigers? De onderwereld. Klaar. Noem het kind gewoon bij de naam. Oké. Wat doen die ellendelingen, die politici? Ze breken elke fabriek, elke industrie in Suriname af. Waarom? Om mijn vrienden te accommoderen voor importen in Suriname. Daar hebben we dit nodig, universiteiten, samen met een scheikundig lab. Willen wij onze veeteelt en onze pluimveeteelt op een hoger niveau tillen, moeten wij eerst, als wat de FAO in 1973 al heeft gepubliceerd, dus hoeven het wiel niet opnieuw uit te vinden, hoeven alleen het recept op te vragen. Onze eigen voer maken in Suriname voor pluimvee, voor veeteelt. Dat is de basis dat we eerst moeten doen. Dan kunnen we gaan werken aan de weilanden, de kippenhokken, het verder verloop. Maar de basis is, we moeten ons eigen voer produceren. Op basis van de spullen die wij hier vlak hier in Suriname hebben. Waarom heeft geen enkele regering ooit, ik heb het een paar keer aangehaald bij verschillende regeringen en ik werd voor gek uitgemaakt. Waarom heeft geen enkele regering nooit de FAO gevraagd om het recept, zodat wij ons veevoer, ons pluimveevoer, ter plaatse in Suriname kunnen gaan fabriceren? Nee, wat doen we? We branden alle kaf daar in die keri van het rijst. Terwijl die kaf gebruikt moet worden voor voer. Nee, we brommen. Want dan kunnen die importeurs voer gaan importeren voor ons. Waardoor onze concurrentiepositie in de wereld 0,0 blijft. Nooit kunnen we exporteren. We kunnen niet eens de lokale bevolking voorzien. Want die andere importeurs, die importeren dan buitenlandse kip. Goedkoper dan ons lokaal product. Dat is politiek. Politiek bouwt nooit een land op. Alleen wij technocraten bouwen een land op. Omdat wij resultaatgericht zijn. En we zijn oplossingsgericht. Maar een politicus is een belangenbehartiger.
Hij moet die importeurs hun belangen behartigen, zodat zij rijk kunnen worden ten koste van het volk. Waar zijn we daarmee bezig? Zijn we bezig ons land op te bouwen? Of zijn we bezig constant ons land de grond in te boren? We zitten nu in een of ander hype. Al die politici proberen het volk stapelgek te maken met een oil en gas gelul. Maar we hebben schulden tot over ons hoofd. Al die schuldeisers eisen eerst hun terugbetaling voordat we $1 gaan verdienen. En dat is 2033, 34 gaan we pas $1 misschien verdienen. Moeten we ons dan daarop blind staren? Of moeten we ons blind staren op de diversificering van ons rijk land? We hebben alles hier voor onze voeten liggen. Maar nee, we moeten dat vernietigen en we moeten gaan kijken naar oil en gas. We hebben nu een ministerie opgericht voor dat oil en gas gedoe. Vraag ze wat ze gaan doen. Vraag ze. Een of ander idioot van een staatsolie heeft daar eens eentje een contract te sluiten met oliemaatschappijen. Is hij gek? Of moeten we hem neerknallen? Of wat moeten we eigenlijk doen? Weet je, vraag ik me af. Nee, maar politiek vindt hem een prachtige man. Want hij heeft Suriname in een kach geholpen. Weet je, laten we die dingen zeggen zoals ze zijn. En weet je, oké. Wat zien we? Controle is geen daad van vijandschap. Controle heb je continu nodig voor een ordelijk verloop van die maatschappij. Ik heb gezegd, dit nieuw regeerstelsel is gebaseerd op niets anders dan ordening, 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 ordening in de ruimste zin des woords. Zelfs het individu in Suriname moet geordend worden, want zelfs het individu in Suriname leeft chaotisch. Oké. Wat zie je? Daarom hebben wij hier een heel belangrijk instituut, is het tuchtcollege. Die voert controle uit op die hele rechterlijke macht hier. Maar we hebben een tuchtcollege met verschillende disciplines, die ook controle uitoefent op die regering. Wat spoken die gasten uit? Die controle uitoefent op het wetenschappelijk technologisch instituut. Wat voeren deze gasten uit? Toch? Dus controle, een tuchtcollege is van essentieel belang. Om ook de medische sector te controleren. De volksgezondheid, want de afgelopen periode hebben we gemerkt wat die minister daar op volksgezondheid heeft gedaan. Gewoon volksgezondheid naar zijn galamiezen helpen. Gewoon kapot maken. Dat heeft hij gedaan, meer niet. En dan loopt hij ook nog te schreeuwen hoe geweldig hij heeft gewerkt. Maar goed, maar wat wij nodig hebben in Suriname, wanneer we het hebben over diversificering van die economie, hè, daar hebben we het vaak over industrie, landbouw, dat soort dingen. Maar we kijken nooit naar wat de factor mens kan opbrengen. Oké, ik ga je een klein voorbeeld geven. Zo'n klein eilandje, Jamaica, is doorgebroken met één zanger, Bob Marley. Kijk hoeveel miljoenen dat eiland nu verdient. Wat hebben we nodig in Suriname? Auteursrechten en octrooirechten. Dat wil zeggen, als ik iets uitvind, moet ik het kunnen registreren als mijn recht, mijn octrooirecht. Als ik een muziekstuk schrijf, of als ik een boek schrijf, moet ik het kunnen registreren in de auteursrechten. Zodat ik er wat aan kan verdienen. Ja? En de Republiek Suriname er wat aan kan verdienen. Dat wil zeggen, wanneer we dit bureau hebben, moet dit bureau gekoppeld worden aan een industrie
die muziek ontwikkelt, aan een industrie die geestelijke kennis ontwikkelt, aan een industrie die op een andere manier, wetenschappelijke manier of technische manier uitvindingen doet. Een Surinamer, pardon, die heeft in Amerika een machine ontwikkeld om schoenzolen te maken. Een Surinamer hoor. Jaren geleden. In Amerika hoor. Was er na maar. Met die zool naar Amerika. Waarom niet in Suriname? Waarom kan dat niet hier? En dan exporteren we dat product. Daar moeten we naartoe. Dat is het denken van resultaatgericht. Bij dit nieuw regeerstelsel hoort er automatisch een welvaartspyramide. Die welvaartspyramide is gebaseerd, zoals het nieuw regeerstelsel, op ordening. Ordening, ordening, ordening. Want ordening is de sleutel tot welvaart. Oké. Wij zien hier dat wij hier die pijlers daar hebben we hier. En dat zijn de 4 pijlers van het massief fundament van die maatschappij. En dan bouwen we verder naar een welvaartspyramide met een geconsolideerde welvaart. Dan hebben wij autoriteiten waarmee wij werken. En niet alle autoriteiten zijn hier opgeschreven hoor, want je hebt een verkiezingsautoriteit. Die is hier bijvoorbeeld niet opgeschreven. Dus er zijn meerdere autoriteiten die nog hier aangepast moeten worden. Oké, maar dit is ontworpen om u het idee te geven hoe er geregeerd wordt. Oké, het voordeel van werken met autoriteiten is dat je het aantal ministeries terug kan dringen. Het terugdringen van het aantal ministeries betekent het saneren van het overheidsapparaat. Waardoor het overheidsapparaat ons niet zoveel miljoenen per jaar kost. En die mensen die daar in het overheidsapparaat worden opgenomen als te zijn luilakken. We kennen in Suriname toch 7 even, Winti Wailanti Pai, luilakken worden daar gekweekt. Omdat ze loyalisten van politieke partijen zijn. Zo komt de Republiek Suriname nooit geen millimeter verder. Oké. Het voordeel is als je werkt met deze autoriteiten, is dat je het aantal ministeries 1 terug kan brengen. Er is een grotere controle op dit systeem, omdat die autoriteit makkelijker te controleren is dan een heel ministerie. Dus je controlemechanisme is veel groter hierop. Wij van Vrije Suriname, want ik wil u dat even voorhouden, want ik kan alles niet meer uit het hoofd bij mijn grond en contragen. Maar soort verveer, soort fascie, weet je niet. Maar ik geloof dat het mijn karas aan leeftijd nou. Dan heb je, wat ik u erop wil wijzen, is dat wij het aantal ministeries, ja, hebben we teruggebracht, toch? Van 7 tot 7 ministeries. Momenteel hebben we 17 ministeries. Een heel log overheidsapparaat. Een overheidsapparaat dat dwars door elkaar werkt. Er zit totaal geen synchroniteit in. Er zit totaal geen samenwerking in. Het is eilanden op elkaar. Wij hebben het door het werken met autoriteiten, hebben wij het aantal ministeries teruggebracht naar 7. Ja? Een ministerie van Sociale Zaken, Volkshuisvesting, of Volksgezondheid en Medische Ontwikkeling. Ministerie van Binnenlandse Zaken en Arbeidszaken. Ministerie van Buitenlandse Zaken.
Ministerie van Handel, Industrie, Technologische en Economische Ontwikkeling. Ministerie van Transport, Communicatie, Milieu en Toerisme. Ministerie van Grondbeheer, Natuurlijke Hulpbronnen, Stedelijke Ontwikkeling en Infrastructuur. En een ministerie van Cultuur, Jeugd, Sportzaken en Volksontwikkeling. Oké. Als ik deze 7 ministeries voor u heb opgenoemd, dan moet u kijken hoe deze 7 ministeries al die autoriteiten gaan controleren. Ja? De bedoeling is van al die ministeries die we terugbrengen. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Prophetessa Productions. I don't know you, what the fuck you won't say to me. I'm telling you, don't play with me. You'll get body on the ground, it's okay with me. I make examples so niggas don't play with me. You'll get I make the bed rock like I'm on a yacht. Shit, citation, ting quick, lick my cockpit. Times money, check my tourbillon movement. I'm rich, bitch. I say move, you get the move. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land. Maar we doen wat we onheilig staan. Mr. Pebble Banger.